Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Curaçao, Aruba en Sint Maarten willen dat de hervormingen die Nederland op de eilanden wil doorvoeren minder snel gaan. Het tempo dat het Nederlandse kabinet eist in ruil voor coronahulp is te hoog. Dat hebben de gevolmachtigde ministers van de Caribische landen van het Koninkrijk vandaag na overleg met het kabinet gezegd. Ook vinden ze dat er meer rekening moet worden gehouden met de lokale omstandigheden. Vandaag is er geen beslissing genomen in de Rijksministerraad over een nieuwe coronalening. Dat gebeurt nu op z'n vroegst volgende week vrijdag. De landen hopen aanstaande maandag meer duidelijkheid te kunnen krijgen over de voorwaarden die Nederland daarvoor wil stellen. De Nederlandse parlementariër Ronald van Raak zegt dat er op Curaçao, Aruba en Sint Maarten momenteel sprake is van een crisis. Alleen is die crisis niet het gevolg van het coronavirus, ook niet van de situatie in Venezuela of van orkaan Irma in 2017. De crisis is volgens Van Raak het gevolg van 10 jaar lang structureel wanbeleid. Regeringen hebben achter elkaar alleen maar oog voor een kleine groep mensen en niet voor de belangen van de gehele bevolking. Gisteren werd op Curaçao de Dag van de Vlag gevierd. Die viering was soberder dan normaal. Dat heeft enerzijds te maken met de coronacrisis, want er mogen geen massabijeenkomsten worden georganiseerd. Ook had de politie gewaarschuwd voor mogelijke incidenten. Minister-president Eugène Ruggenaat hield gisteren een toespraak. Daarin benadrukte hij het belang van samenwerking. We kunnen het wel als we maar samenwerken, aldus Ruggenaat. In de nacht van woensdag op donderdag is een auto met 2 jongeren naar het politiebureau bij Rio Canario gereden. De auto had verschillende kogelgaten. In de wagen zaten 2 jongeren die allebei ernstig gewond waren geraakt. Volgens hun verklaringen werden ze beschoten toen ze in Buena Vista reden. De politie onderzoekt de zaak. Een van de woordvoerders van de manifestaties van vorige week, Lon Mutueel, is vrijgelaten. Hij zat enkele dagen vast, onder meer op verdenking van opruiing. Bij zijn vrijlating uit de gevangenis waren veel mensen afgekomen die hem een hart onder de riem wilden steken. Het Openbaar Ministerie heeft aangegeven dat het onderzoek naar de gedragingen van Mutueel tijdens de manifestaties nog niet is afgerond. De situatie van de Curaçaose restaurants is nijpend, dat zegt de Curaçao Restaurant Association. Als gevolg van de coronacrisis hebben ze al maanden veel minder inkomsten binnengekregen en het noodhulpprogramma van de overheid, NOW, is niet voldoende. Ze luiden de noodklok om alsnog van de overheid steun te krijgen om ook de komende periode te kunnen overleven. Op Curaçao is gisteravond het nieuwe Corendon Mangrove Beach Resort geopend door Corendon-eigenaar Attilai Oesloe. Verschillende Curaçaose ministers waren ook bij de opening aanwezig. Ze zijn blij met de investering in de financieel moeilijke tijd waarin Curaçao zich momenteel bevindt. Het gaat om de eerste fase van het 5-sterren hotel, waarbij nu 400 kamers zijn opgeleverd. Corendon Mangrove Beach Resort is een all-inclusive hotel dat uiteindelijk 800 kamers moet tellen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.